De terugdraaiing van de lockdown naar 9 uur 's avonds heeft niet alleen ontevredenheid gewekt bij de horecasector. Wanneer wij doorsneeburgers spreken, snappen ook zij de verscherping van de lockdown niet. In de binnenstad vroegen wij aan diverse burgers wat zij vinden van de nieuwe maatregelen van de regering in het kader van het COVID-19-pandemie. De reden waarom het is gedaan, want dat is ook aangegeven, vind ik niet een, weet je, ik vind het niet, was het dan niet nodig om het terug te draaien naar 9 uur. Alhoewel ik snap waarom ze het hebben gedaan. En ik maak ook deel uit van die sector, maar ik praat nu niet als ondernemer van die sector. Ik praat nu gewoon als Obama, weet je, iemand, een burger. De burgers hoef je, straf de mensen niet, omdat een groepje zich niet aan de regels houdt. Snap je wat ik bedoel? Mijn eerste vraag aan de beleidsmakers is, wat is de bedoeling? Regeren is vooruitzien. Dus ik zou dan willen weten wat hun bedoeling is. Je kan niet iets een paar dagen, denk ik, het is alleen maar met de revidentie dat ze het teruggedraaid hebben. Dus voor een paar dagen en dan komt weer het oude 9 uur. Je hebt een bedrijf, je hebt een ondernemen, je investeert en ook doordat 11 uur heb je kans dat er meer mensen komen. Nou is het weer 9, dan zit je met je hele voorraad waar je niks mee kan. En mijn vraag is, wat wil de regering? Nou, ik vind dat het niet hoefde, omdat, kijk rond, niemand houdt zich meer aan de maatregelen. Voor mij konden ze het gewoon open laten hoor. Reden waarom? Omdat er straks heb je een paar feestdagen en ik denk dat die mensen echt thuis gaan blijven, want ze gaan dan feestjes hebben. Familiefeestjes, kerstdiensten en zo. Dus ik vond van nou, ze konden het gewoon op 11 uur laten. Enkele burgers gaven ook te kennen dat de lockdown zelfs helemaal kan worden opgeheven. Volgens hen moet met de handhaving en de vaccinatiecampagne de lockdown niet meer noodzakelijk zijn. De burgers geven aan hoe zij denken dat de komende feestdagen eruit zullen zien. Anderhalve meter, ziet u dat voor u? Zoals we het nu zien, heb ik weinig hoop dat er dingen goed gaan gaan voor december. Ik denk dat we weer, zoals nu al 2 jaren, met verdriet thuis gaan zitten tijdens Oroyari en dat soort zaken. Zoals ik kijk hoe dingen nu gaan. Ik weet niet op basis waarvan er beslissingen worden genomen. Soms leek het heel erg, soms leken beslissingen heel raar. Want kijk bijvoorbeeld. Nu is er een lockdown weer, is er een lockdown gebracht van 11 tot 9. En de reden waarom is doordat er feestjes worden georganiseerd, illegale feestjes. Niet vanwege het feit dat de cijfers groeien en dat soort dingen. Dus het heeft niets te maken daarmee. Niet vanwege het feit dat er meerdere besmettingen zijn. Puur vanuit, ja, de mensen houden illegale feestjes, dus Allah mij kies van straf, voor 9 uur moeten ze eruit. En als dingen op die manier elke keer gedaan worden, dan heb ik weinig hoop dat we december Oroyari een leuke Oroyari gaan hebben. Dan gaan we allemaal thuis zitten om 7 uur 's avonds en kijken naar vuurwerk op tv van andere landen. Met de lockdown naar 9 uur ziet er super saai uit, ja. Want dan denk ik aan uit eten, dus al die dingen kunnen we dus vergeten. Zo, gewoon, ze gaan het ding gewoon doen. Echt, want nu al hebben ze privéfeestjes. Dus ik denk dat kerst echt druk gaat zijn. Al komen ze niet in de stad, maar thuis in de buurten en zo. Dus ik denk dat het wel een beetje druk gaat zijn. Zo niet moeten ze gewoon een totale lockdown zetten. Dan pas gaat het echt zijn dat het een beetje rustig is, maar zo niet tot 9 uur. Die mensen gaan zich niet aan die afspraken houden, nog die regels. Dus ik denk gewoon dat ze gewoon gaan feesten. Ingaande vandaag is het verboden om zich tussen 9 uur 's avonds en 5 uur in de ochtend zonder dringende reden op straat te begeven. De overheid blijft een beroep doen op de burgerij, de Mohana-regels in acht te nemen en 1,5 meter afstand te houden.